Sire, madame, merci et de tout cœur. À la reine Paola, je voudrais simplement lui dire merci et un gros kiss. Philippe, tu as toutes les qualités de cœur et d'intelligence pour très bien servir notre pays. Je jure, ich schwöre, ich zweer, dat ik de grondwet en de wetten van het Belgische volk zal naleven. Laat ons fier zijn de notre beau pays. Vive la Belgique, leve België. Dames en heren, precies 10 jaar geleden legde ik de eed af als 7e koning der Belgen. Ik volgde zo mijn vader op, koning Albert II, aan wie ik vandaag hulde wil brengen. Jullie hebben de koningin en mij toen heel warm onthaald. De 21ste juli van 2013 is ook daarom voor altijd in ons geheugen gegrift. Het blijft vandaag nog een onuitputtelijke bron van motivatie en inspiratie voor ons beiden. De koningin heeft altijd aan mijn zijde gestaan, onder alle omstandigheden. Steeds weer sta ik vol bewondering voor haar voortdurende inzet en de aandacht die ze geeft aan alle mensen die ze ontmoet. Dames en heren, we hebben de afgelopen 10 jaar samen veel meegemaakt. Zowel vreugde als verdriet gekend. We zullen ons dit decennium ook herinneren als een opeenvolging van crisissen, waarvan sommige zonder voorgaande. De aanslagen van 22 maart, de pandemie, de extreme droogte en overstromingen, de oorlog in Oekraïne of de energiecrisis. We hebben deze crisissen samen getrotseerd, naar ons beste vermogen en met tastbare resultaten. Gedurende al die jaren viel me steeds weer op dat er in ons land een groot gevoel van solidariteit leeft en een reeks menselijke eigenschappen die daarmee gepaard gaan. Vrijgevigheid, de zorg voor wie het moeilijk heeft, het openstaan voor meningen die van de onze verschillen, het sluiten van compromissen. We zijn spontaan en pragmatisch. En we hebben gevoel voor humor. Dat diep menselijke karakter van de Belgen is zowel in het noorden als het zuiden van ons land voelbaar. Dat hebben we zelf kunnen ondervinden tijdens onze vele ontmoetingen en bezoeken. Het spreekt voor zich dat we daar elk op onze eigen manier uitdrukking aan geven met onze taal, cultuur en onze overtuigingen. Maar de essentie is dezelfde. Het is de grondslag van onze identiteit. Het fundament waarop ons rijke gemeenschapsleven is gebouwd. Met zoveel creatieve verenigingen en een dynamisch vrijwilligerswerk. Dankzij onze cultuur van solidariteit en overleg hebben we een sociale zekerheid kunnen uitbouwen waar we trots op kunnen zijn. We zijn er ook in geslaagd om gemeenschappen met verschillende achtergronden binnen onze federale staat te doen samenwonen. Ik ben ervan overtuigd dat we samen creatiever en vernieuwender kunnen zijn dan waar ook ter wereld, als we meer inzetten op onze verscheidenheid, meer bruggen bouwen tussen onze instellingen en leren van elkaars sterkten. Dat is de troef waarmee we de uitdagingen waar we voor staan het hoofd kunnen bieden. De klimaatverandering, het behoud van de biodiversiteit,
de energietransitie, het gepaste gebruik van kunstmatige intelligentie, sociale rechtvaardigheid, de juiste opvang van migranten, de vergrijzing of het verlies van het vertrouwen in onze instellingen en de democratie. Het is een lange lijst die toont dat we voor systemische veranderingen staan. Laten we daarom ons maatschappijmodel koesteren en de menselijke kwaliteiten die het kenmerkt, en ze veel meer ontplooien in Europa en de wereld. In ieder geval mogen we er niet van uitgaan dat ze vanzelfsprekend zijn. Om de toekomst met vertrouwen tegemoet te kunnen gaan, moeten we al die verworvenheden onderhouden en versterken. Dames en heren, deze zomer herdenken we ook het overlijden, 30 jaar geleden, van koning Boudewijn. Wie hem gekend heeft, herinnert zich voor altijd zijn glimlach, de blik in zijn ogen, zijn vertrouwenwekkende handdruk. Ik weet hoeveel goeds hij heeft gedaan, overal waar hij kwam, door zijn geloof in de mens, door zijn diepe bezorgdheid voor eenieder en voor het land. Hij was en blijft een voorbeeld voor velen in binnen- en buitenland. Over 7 jaar viert België zijn 200ste verjaardag. Een belangrijke mijlpaal in onze geschiedenis. Een nieuwe generatie komt eraan. Jullie, de generatie 2030, staan er al. Met jullie gevoeligheid en inzicht, kritische geest en talent. Laten we ons nu samen voorbereiden op de toekomst. Met alles wat België sterk maakt. Belgique. Sire, majesteit. Ik zweer de trouw van koning. Nous devons faire beaucoup mieux.